heb een foto uitgezocht met 4 man erop achter op mijn scootje. Nou, dat binnen 4 mensen die uit onze familie komen. Dat is Pieter Brouwer, Albert van Akker, Lammert Brouwer en mijn paken Sietse Brouwer. Ik heb hem uitgezocht eigenlijk vanwege uw spaken. Uw spaken die heb ik hier op Erem zetten. En waarom heb ik dat doen? Omdat ik vind dat wij eigenlijk via hem het scootsseizoen meekrijgen. Ik heb hem eigenlijk nooit gekend. Hij was al overleden toen wij geboren waren. Wien, Sietse en ik en uw zusje. En die man hier gewoon echt wel een bijzonder leven. Al is zijn vrouw weer 48. Beppe Geeske, die wie 48 doet ze overleed. Mijn huid wie doet 13 hier. En 21 toen Paken Sietse overleed. En mijn huid hier dan nog een broer en een zus die wie een 10,5 jaar ouder als hem. Dus ja, eigenlijk wil hij wat een naai komen. En hij had het zie je hier ongeveer, het er echt intensief met zijn huid, uw spaken, ziet ze libben. En daar vertelt hij hartstikke mooi over. Een minder mooi verhaal, prachtige verhaal, emotionele verhaal. En dat is huid daarover vertelt, ja, dan jongt er zo wat. Dat zou ik willen vertellen. Echt prachtig om te zien. En daarom heb ik eigenlijk die foto uitgezocht. Omdat dat voor mij gewoon een heel soort site. Prachtig, die klingen die ze allemaal hebben. Dan is dit een hele hoge tiert waar je wil leven natuurlijk. Maar tieren hebben tieren en dat is geen enkel probleem. Maar ja, dit is wel het straalt wel wat uit. Dat is gewoon mooi. Ja, dan ben ik gewoon grutsk dat wij nog maar deze mooie skippen zielen en hutsielen. En dat het nog altijd bestiert. Ik na 74 jaar SKS nog steeds. Ja, dat is een heel soort waard, denk ik.